De werknemers van BSB Staalbouw in Semar binnen van een beetje bijpraten over de toekomstplan van de nieuwe eigenaars. Het doel is duidelijk, we zo gauw mogelijk los, maar dan wel onder een nieuwe bedrijfsnaam. Nou, we hopen dat we snel weer los kunnen. Er zijn nog een aantal praktische, zakelijke dingen die geregeld moeten worden. BSB Staalbouw zal ook niet de naam blijven. Dus ook daarvoor zullen we nog een aantal zaken moeten regelen. Je wil graag een Orendammer. Waarom? Ja. Nou, het verleden is het verleden. En dat willen we graag zo houden. We willen fris en fruitig los met een nieuwe naam. BSB ziet de laatste tijd wat te rom in het joske. Een zoene start is alleen nog maar mogelijk met minder mensen. We proberen 2/3 van de mensen ongeveer mee te nemen. Dat komt omdat de ordeportefeuille ook iets kleiner is. We willen naar een iets lagere bezetting toe. We hebben toch gezien de afgelopen jaren dat we eigenlijk een iets te grote ordeportefeuille hadden, waardoor er faalkosten ontstaan. Dus we willen even een tandje terug en vanuit daar weer gaan bouwen. De redder van het Frieske bedrijf is de jonge investeringsmaatschappij Neo Capital uit Brabant. De ondernemers hebben hoge verwachtingen van de Bregenbouwer. Maar dit bedrijf kan ook geld verdienen. Daar geloven we in. Ik denk dat als iedereen zijn schouders eronder zet, dat het ook voor alle partijen interessant is. En wij zitten hier niet vanuit de aandeelhoudersrol. Wij zitten hier eigenlijk voor de onderneming. En als de onderneming goed draait, dan is dat goed voor de leveranciers, is goed voor de opdrachtgevers, is goed voor de mensen en uiteindelijk ook voor de investeerders.